is het gewoon wij het reed van een vuurtoer dat opvalt op Ameland. Justerjoen wie het de rede loper. Op de première in Buren wie een grutpad van acteurs aanwezig. Het publiek wie direct massaal op aankwam, want zo vaak hij vanzelfs net een filmpremière op Ameland. De meesten kwamen van de film, maar een handtekening van een van de acteurs is vanzelfs echt hier leuk. En regisseur Steven de Jong wie erom te zien hoe zijn film ontvangen wordt door de eilanders. Ik denk dat het wel stilwezen zullen in de zaal en dat ze heel goed in de gaten houden zullen, maar weet jij het wel. Ik ben er net bang voor. Kom maar op. En de haardrolspelers konden vanzelf net ontbreken. Lisa Sips, onder andere bekend van Goede Tijden, Slechte Tijden. En Levi van Kempen, bekend van Onderweg naar Morgen, maken een bijzondere entree. Wat een binnenkomst, hè? Ja, nee, superleuk. Nou hebben jullie de landelijke première gehad. Ik vroeg het ook al aan Steven de Jong. Hoe denk je dat de Amelanders hier naar zullen kijken? Denk je dat die ook extra kritisch zijn? Nou, ik denk dat ze voornamelijk heel veel plekken herkennen. Ik kan me echt voorstellen dat je denkt, oh nee, dat is daar, oh dit is daar. Want het is natuurlijk helemaal op Ameland. Maar de omgeving ziet er fantastisch uit. Dus dat moet goed komen volgens mij. Wat ik me heel erg kan voorstellen is als hier de Amelanders weer terug gaan zien. Dat ik hoop dat ze trots zijn. Dat lijkt me hartstikke leuk natuurlijk. Dat hun eiland gewoon heel mooi wordt verfilmd. Voor een film haar een soort eilanders meewerken. De sales ziet dan ook vol met mensen die hopen haar eigen filmdebuut mee te meiden. Kun je wezen dat jullie zelf van een jongen op het witte doek zullen? Ik zou best kennen. Dat is wel mogelijk, hè? Om 9 uur is het dan Safier. De Amelanders hadden er lang op wachtje matten. Maar lang om let kennen ze zien wat regisseur Steven de Jong, de Arroene man, al je filmen had op haar eiland. Hij is bang voor vreemden. Hoe kun jij zo stom zijn? Wat vind je er tot nu toe van? Echt heel mooi, echt heel spannend, heel mooi. En hoe leuk is het nou om te zien dat Ameland erin voorkomt? Echt helemaal top. Echt super. Hoe hadden Amelanders deze film ontvangen, denk je ook? Nou ja, ze zeiden dat ze het al een keer prachtig vinden. Dus ik dan maar vanuit. Als ze zal net in willen, hoop ik. Nee, heel positief.